Toen wij in 2022 naar Zweden verhuisden, was dat echt een sprong in het diepe. Maar van die hele emigratie was het besluit om wel of niet de sprong te wagen eigenlijk gewoon het allerspannendst. Zo'n grote sprong maken als emigreren, dat doe je natuurlijk ook niet zomaar. Want je gaat natuurlijk volledig uit je comfortzone. Maar het lastige is, binnen je comfortzone, wat ook wel heel veilig en vertrouwd voelt, daar ligt niet de groei. Soms heb je het gevoel dat je vastzit en dat je niet meer vooruit komt. En stiekem hopen we dan dat de uitkomst anders is, ondanks dat we hetzelfde blijven doen. Maar dat is niet hoe het werkt. En dat kan betekenen dat je heel ongelukkig bent in de situatie waarin je je bevindt. En dat je op een gegeven moment voelt, ik wil hier uitbreken. Ik wil een sprong maken. En een sprong willen we dan misschien nog het liefst in het ondiepe maken. Maar dat doet zeer. Een sprong moet je maken in het diepe. Daar is echt ruimte om te groeien. Maar dan is eigenlijk een beetje het punt, maar wanneer maak je nou zo'n sprong? Wanneer is nou het perfecte moment? En dat is eigenlijk ook een beetje de lastigheid. Het perfecte moment bestaat niet. Of tegelijkertijd zou je kunnen stellen, het perfecte moment is nu. Je hebt alleen maar met nu te maken. Maar wij spreken natuurlijk heel veel mensen die ook met migreren bezig zijn. Of mensen die dromen van zo'n stap. En het strandt eigenlijk wel vaak bij obstakels die wij onszelf opleggen. Wij kunnen heel goed zaken compliceren door te zeggen, ja, maar als ik nou jonger was geweest, dan had het prima gekund, dan had ik dat al gedaan. Of als mijn kinderen jonger waren geweest, of als ik nou niet zo druk was geweest. Die obstakels, dat is ons brein. Wij zijn zelf eigenlijk onze grootste vijand daarmee. Soms is ons hart weet diep van binnen wat we eigenlijk echt willen. Maar ons verstand, die wil dat dan overrulen. En die zegt, ja, maar dat is riskant. En er zijn prachtige voorbeelden, ook in mijn eigen omgeving. Zo ken ik een vrouw, José Bosma. En zij is ook schrijfster trouwens, misschien ken je haar. Zij is op haar 74ste nog naar Portugal geëmigreerd. En haar hele mentaliteit is, leven is meervoud van het woord lef. En dat vind ik een hele mooie. Je moet een beetje lef hebben in dit leven, om hem echt te leven. En er zijn ook voorbeelden van publieke personen die dus wat bekender zijn. Dennis Storm, presentator en programmamaker bij BNN. Die ook een leven, die ogenschijnlijk een heel succesvol leven had binnen de mediawereld. Ja, die dat verruilde voor een leven waarin die minimalisme na ging streven. En eigenlijk weer dichter bij zichzelf kwam. En zo hebben we allemaal wellicht voorbeelden van iets waarvan wij van binnen eigenlijk voelen dat we dat het liefst zouden willen, maar dat de obstakels vaak door angst ons ervan weerhouden om dat dan te doen. Ik had natuurlijk net het voorbeeld genoemd van onze migratie, maar nog veel recenter kwam er eigenlijk ook weer een voorbeeld voorbij. Ik heb hier 2 jaar gewerkt voor een Zweeds bedrijf. En dat voelde eigenlijk hetzelfde. Ik raakte vast. Ik werd daar ook niet gezien voor wie ik echt ben. Ik werd daar niet behandeld op de manier zoals dat eigenlijk zou moeten, zou ik zeggen. En in de ideale wereld staat er al een droombaan voor je klaar ergens. Maar dan bevind je je misschien wel veel langer binnen kaders die je heel ongelukkig maken om die droombaan te vinden. En zo heb ik voor mezelf gekozen
door ontslag te nemen. Ondanks het gevoel natuurlijk van angst wat je wel kunt herkennen van, maar hoe gaat het dan financieel? Maar daar komt dan misschien ook wel de angel. Wij maken, dat is misschien wel de grootste les ook die ik uit dit leven tot nu toe heb gehaald. Wij kunnen op 2 manieren kunnen wij onze besluiten in ons leven maken. We kunnen besluiten maken vanuit angst of vanuit liefde. En angst, die houdt je tegen. En liefde laat je leven. En dat kan liefde zijn voor je gezin, of voor je partner, of voor jezelf. Maar ja tegen iedereen zeggen en daarmee nee tegen jezelf, ja, dat is niet fijn. Het kan je ertoe zetten om uiteindelijk dus een sprong te willen gaan wagen in het diepe. En dan ben je misschien benieuwd, maar wat ligt daar dan aan de andere kant? Voorbij die sprong. En het opent een nieuw hoofdstuk van je leven. Je gaat ruimte ervaren. Je zintuigen gaan openstaan, je gevoel. Je krijgt ruimte in je hart. En voor ons daarmee dus ook, onze migratie naar Zweden betekende meer rust, ruimte, natuur om ons heen. Een minder stressvol leven. Maar ook, wij kunnen onze kinderen een toekomst bieden waarin zij zelf een woonruimte kunnen vinden. Wat in Nederland super ingewikkeld lijkt op dit moment. En minder prestatiegericht onderwijs. En nou, dat was voor ons allemaal heel belangrijk. En dat bracht ons ertoe om die sprong te wagen. Maar nou kan natuurlijk een droom iets helemaal anders betekenen. Je hebt ons kanaal of deze video gevonden omdat wij over Zweden vertellen. Maar misschien is jouw droom wel iets heel anders. En misschien was daarom deze klik die jij op deze video hebt gedaan niet zomaar toevallig een klik. Misschien mag het symbolisch wel een teken zijn dat je je eerste stap mag gaan zetten. Alleen besef dat het perfecte moment zich niet gaat aandienen. Je hebt alleen maar te maken met nu. Vond je deze video leuk? Laat het weten in de comment section. We zullen ook weer video's maken met meer gewoon praktische tips over Zweden. En dit gedeelte gaat eigenlijk meer over hoe je migreren kan ervaren. Laat ook weten wat je daarvan vindt. En als je deze video leuk vond, druk dan ook op de knop abonneren. Dan ben je op de hoogte wanneer er weer een nieuwe video voor je klaar staat. Dankjewel voor het kijken. Doei doei!